We hebben het overleefd, jongen. Je had het zwaar, ja, of niet? Ja, ik had het wel even moeilijk. Het is ondertussen 1:30 en dan gaan ze de visjes water geven. Ja, water geven, ja. Dan gaan ze de visjes water geven. Ik denk dat ze daar al wel genoeg van hebben. Leroy. Yes. We hebben het gehaald. Met 2000 traptreders. Ja. Wow, joh, ik schrok me dood, joh. What the fuck is dat? Dat was dus deze dan, kijk één keer. Ja mensen, mijn naam is Lars Wichtson en daar zit Leroy en het is echt takken vroeg. Zoals je buiten ziet is het nog redelijk donker. Het is lichter op de camera dan in het echt, maar het is vroeg. En wat gaan we doen, Leroy? Een klein Curaçao. Lekker jongen. De boot. We moeten wat voor over hebben. We vertrekken zo meteen om 7:15 met de Mermaid. We moeten zo richting de Caracas Bijweg en daar worden we dan opgepikt. Nou ja, opgepikt, daar stappen we op. En dan varen we over de Spaanse wateren zo de zee op richting Klein Curaçao. Dus dat wordt sowieso een mooi dagje, tenminste hopen we. Want Leroy houdt al zoveel van het strand. Inderdaad wel, omdat ik bijna niet geslapen heb, 4 uurtjes of zo. Ja, inderdaad. Gewoon lekker op het strand relaxen. En een beetje van de boot afspringen, een beetje snorkelen. Er is een mooie vuurtoren, die gaan we bekijken. En er is ook nog een schipwrak. En ik heb ook nog de drone mee, dus die nemen we mee. Een GoPro'tje heb ik ook in de tas zitten. Zonnebrand moeten we niet vergeten, anders zijn we wel echt de sjaak. Dan moeten we het van iemand vragen, dat kan natuurlijk ook. Van deze handige knipjes, dan kun je je strandbedhanddoek aan je strandbedje vastmaken. Dat is helemaal top. Oh, en een zonnebril, ook niet vergeten. Leroy, ben je er klaar voor? Yes. Ik niet. Ik ga weer slapen, man. Oh, ik sliep echt bijna door de wekker heen. Niet normaal. Claudia had hem uitgezet. En ik realiseerde me later pas dat dat mijn wekker was. Alright. We gaan richting de auto en dan richting de Caracas Bijweg. We vertrekken vandaag met de boot die daarachter ligt. Dat is de Mermaid. Je kan ook nog wat andere boten kiezen. Je hebt bijvoorbeeld ook nog de Bluefin waar je mee kan. Maar ja, dat is meer een zuipboot. Dus mocht je van zuip houden, die heeft volgens mij een open bar. Kun je volgens mij zoveel drinken als je zelf wil. Alleen dit is echt zo'n lekker relaxed boot. Deze heeft een mooie beach house ook op het strand. Dus dat is echt super relaxed. En daarnaast is deze, helemaal als je zeeziek bent, word je hier niet zo heel zeeziek van. Als je met zo'n Bluefin gaat, dat is zo'n katamaran. Dat gaat niet goed komen, kan ik je vertellen. Ook nog drinken erbij. En dan ook nog zuipen, ja, eigenlijk zo weer. Dan zal je zeker weten over boord gekocht. Ja, maar sowieso, als je al zeeziek bent en je moet op zo'n katamaran, dat is echt niet chill. Ja, precies. Dus daarom is zo'n bootje wel mooi, want het gaat er straks redelijk hard aan toe op de zee. Je bent gewaarschuwd. We zijn nog geen 2 minuten op het eiland en het begint al te regenen. De wolken zijn redelijk donker hierboven, dus ik hoop dat het een beetje optrekt. Maar het ziet er goed uit, het ziet er goed uit. We hebben het overleefd, jongen. Je had het zwaar, ja, of niet? Ja, ik had het wel even moeilijk. Maar ook stom. We gingen bovenin zitten aan de zijkant. Ja. Dus dat is de plek waar je het meeste dit doet. Eigenlijk kun je het beste onderin in het midden zitten natuurlijk. Ja, dat is wel het beste inderdaad. Mocht je echt zeeziek worden, dan ga lekker beneden zitten. Maar ik heb het overleefd zonder spugen. Ik heb eigenlijk niemand zien spugen. Ja, er zat één mevrouw onderin, die had het wel echt heel lastig. Ja, die helemaal bleek ook, echt net als het strand haast. En met een papiertje zo voor de mond. Ja, smerig jongen. Het strand is hier echt wit, hè? Ja, super nice, man. Het is lekker genieten. We moeten even wachten totdat we eindelijk kunnen ontbijten. Want we hebben nog helemaal niks gehad. En het is ondertussen bijna 9 uur. Zo, dan hebben we best wel lang op die boot gezeten trouwens. Bijna 2 uur volgens mij. Zo, de knetters. Maakt ook allemaal niet uit. We hebben hier een mooi plekje uitgekozen. Eigenlijk precies dezelfde plek waar we vorige keer ook hebben gelegen. En dat beviel goed, dus we doen lekker rustig aan. We hebben net al heerlijk ontbeten en net ook even gezwommen. En hoe ging dat, Leroy, jongen?
Hoe ging dat? Fake the moon though, totdat we van die boot af gingen springen. Ja, dat was niet best. Want, kijk eens even wat Leroy heeft. Moet ik even eraf halen? Ik weet niet of de kijkers dat willen zien. Ja, hij heeft in ieder geval een mooi sneetje. Kijk eens even. Mocht je niet tegen bloed kunnen, dan sorry. Nee, het valt wel mee. Tenminste, nu het bloedde toen straks wel even heel goed. Deen is er niet af. Ik weet niet hoe je het snorkelen vond, maar ik vond niet zo heel veel vissen. Maar wat ik wel vond, is dat het water echt super helder was. Dat was echt niet normaal. Ja, je kon hier echt ver zien. Mm-hmm. Maar echt meters. Klopt, helemaal op dat diepste kon je zelfs helemaal naar beneden kijken op een gegeven moment. Ja. Echt bizar. Mm. Ja, je ziet wel meters aan zand en steen, dus dat, ja. Maar ik heb niet zo heel veel vissen gezien. Nee. Maar wel een platvis, maar dat gaan jullie nu allemaal... Kogelvis of zoiets. Ja, klopt ja, zo'n kogelvis, klopt. Maar ik zal jullie dat nu even laten zien. Ik heb daar nog even wat mooie beelden van geschoten. Net even een lekker hapje gegeten, ga je nu nog even een shotje van zien. Ik was wel een beetje laat met opnemen, maar was lekker wil ik niet zeggen. Normaal, ik wou zeggen het was lekker, maar was, viel een beetje tegen. Het was eten, dat was het. Het was eten. Een beetje zo all-inclusive idee, weet je wel. Waar je wel veel eten krijgt, maar niet per se hun culinair hoogstandje is. Het is ondertussen 2:30 en dan gaan ze de visjes water geven. Ja, water geven, ja. Dan gaan ze de visjes water geven. Ik denk dat ze daar al wel genoeg van hebben. Dus ze gaan de visjes eten geven. Dus gooi hier al het brood, gooi ze in het water en dan kun je hier lekker snorkelen. Dikke tip, pak wat brood en neem het mee naar achter. En dan komen die visjes allemaal achter je aan. Dat is echt nice. Alright, zullen wij richting de vuurtoren? Ik ben zo wel een vuurtoren. Got him. Ja, ik denk, wat gaat die jongen nu weer zeggen dan? Wat is dit dan? Wat? Wat? Oh, daar zitten van die krabbetjes in. Oh, die wat hier op het strand? Ja. Yes. Alright, terwijl al deze mensen lekker gaan snorkelen, gaan wij even richting de vuurtoren. Nou, dat moet natuurlijk ook gebeuren. Gaan we even wat mooie droneshots maken. Ik heb trouwens ook net hier wat droneshots gemaakt. Ik denk dat ze heel mooi zijn geworden. Ik had dit keer op HD gefilmd. Volgens mij deed ik dat nooit. Dus ik hoop dat de kleuren nu iets beter naar voren komen. Want Claudia zei altijd dat het een beetje zo grof was en dat het niet zo mooi was. En ik heb de smoothness ook nog iets verbeterd. Dus ik hoop dat het mooi is. Dus check it out. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I... on and on.
eerst even die hele vuurtoren hier beklimmen. Maar er zijn nog mensen boven, dus je kan beter hier eerst even links en rechts kijken. Hopen dat je er niet doorheen krijgt, want dat is niet best. Ja. Er is eigenlijk niet zoveel te zien. Nee, het is een beetje hetzelfde als het quarantainegebouw eigenlijk. Ja, klopt, ja. We gaan wel over hoe je dit doet. Wat, ja, dat er graffiti gewoon in staat. Ga je dan zelf hierheen met spuitbus of neem je dat mee op die boot? Ik denk dat je dat gewoon meeneemt op die boot. Je kan het gewoon in je werk doen natuurlijk en dan neem je het mee. Leroy. Ja? 1 op 10 dat je hier doorheen gaat. Jij bent helemaal gek. Oké, 1 op 3 dat ik het doe. 1 op 3? Ja. Okay. 1 op 3 en dan ga ik hier overheen lopen. Ja, oké. Okay. 3, 2, 1, 2, 1. Dus 1, ja. Moet ik nou naar beneden filmen dat je valt of moet ik je gezicht filmen? Ik wil eerst weten of ze allemaal stevig zijn, dan kan ik wat sneller lopen. Maar... Ik ga niet achter je aan, hè? Nee, snap ik. Dus als je hier de hoek om gaat, dan is het klaar. Oh, je hebt ook gewoon de trap naar beneden. Bende. Ja, maar die kant is dicht. Want dat is natuurlijk waar we net waren. Maar het is gewoon dicht. Ah, kijk, het is niet overheen. Dat die vloer gewoon helemaal eruit is, jongen. Zie ik. Nou. Jeet. We hebben het op zich wel gezien, want deze kant is ook hetzelfde. Hier zo. En we gaan nog even naar boven klimmen. Alleen, ik weet niet of er nou een wachtrij is of niet. Nee? Leroy. Yes. We hebben het gehaald. Met 2000 traptreders. Ja, klopt. Nee, dit is gewoon... Hier, je kunt hier... Ik kan de diepte niet zo goed zien, omdat dan wij de lens hebben. Ziet er wel nice uit. Kijk dit shotje. Ja, laat hem vallen. En dan, ja, zal ik dat doen? Ja, dan kijk ik hoe die beneden eruit ziet, het shotje. Ja. Kijk of die goed is gelukt. Maar je kan hem ook opvangen. Ja. Oh, maar kijk één keer dit, jongens. Lekker uitzichtje hier. Oh, wat gebeurt er? Oh, ik weet al wat. Kijk eens even, wat een uitzichtje. Lekker windje hier ook. Niet normaal. Helemaal toppie. Het is ook best hoog eigenlijk nog wel. Ja, op zich. Alright. Ja, het is ook echt hier erop. Oh, er komt iemand aan. Yes. Dus wij gaan maar weer naar beneden. You want a camera? Ja. Oké, okay, yeah. Kom maar. We can go like this. Nou, hoi. Nou, daar gaan we weer, Leroy. Yes. Stappen zetten, jongen. Stappen zetten. Huts. Ik moest net even een foto van Leroy maken. En wat zei je dat de caption wordt? Oh, en vuurtoren naast de vuurtoren of zo. Ja, vuurtoren bij vuurtoren gespot. Ja, vuurtoren bij vuurtoren gespot. Rare tafereelen bij klein Curaçao. Hoe is dit mogelijk? Dit gebeurt maar één keer in de 10.000 jaar. Ja, twee vuurtorens naast elkaar. Bewegende vuurtoren gespot. Ook nog. Ja, moet je kijken hoe dat ding heen en weer gaat. Ja, ziek. Echt niet normaal. Maar deze ook. Oh! Ah. Vorige keer toen we naar Klein Curaçao zijn geweest, zijn we hier... Nou ja, ik ben hier wel heel even geweest om even met de drone te vliegen. Maar Claudia en Birgit zijn hier helemaal niet geweest. Maar dit is misschien nog wel het mooiste stukje, denk ik, van Klein Curaçao. Ik vind dat echt zo vet met al dat water wat zo hier tegen de kust aankomt met al dat geweld. Kijk dan, een dik wrakschip. We gaan zo nog even de drone op laten stijgen hier ook. En ik moet ze zo nog even bij de vuurtoren filmen. Is ook wel even leuk met de drone. Ik heb hem nu toch mee. En daarachter ligt dan ook nog straks een mooi schipje. Gaan we ook even kijken. Vorige keer waren we het water ingesprongen. Nu met het vissen voeren. En toen waren we echt super lang in het water gebleven. En toen hadden we eigenlijk helemaal geen tijd meer om dit te bezoeken. Dus dat is ook gewoon zonde natuurlijk. Maar ik vind dit misschien echt wel het vetste wat er is op Klein Curaçao nog. Weet niet wat jij? Dit. Ik vind dit wel vet. Een hoopje ijzer. Ja, maar ook gewoon dat het met dat geweld al dat water dat naar de kant komt. Oh ja, dat is wel vet. Ja, ik heb ook een pistool gezien en dat was nog mooier. Ja, dat is nog 10 keer zo vet als dit. Precies, dat was hoger. En... Maar weet je wat me nog vetter lijkt om dan op zo'n schip te gaan, nu zo kijken, weet je wel? Ja, maar het is levensgevaarlijk natuurlijk. Dat had ik niet geprobeerd. Maar dan flikkeren we zo door het schip heen, dat moeten we ook niet hebben. Maar we gaan eens even naar die achterste kijken of we daar een paar mooie chips... Wow. Even kijken of we daar nog een paar mooie shotjes van kunnen maken. Wow, yo, ik schrok me dood, joh. What the fuck is that? Ik dacht, wat is deze dan? Kijk, één keer. Eén keer in een horrorfilm, bro. Echt, hè? Oh, dit is niet normaal, jongen. Kijk dan, hoe komt die boomstam hierin? Water. Oh, water. Gewoon even naar binnen kijken hier. Muziek. Stukje koraal hier. Mooi. Ja, dit is prachtig, hè? Prachtig dat het helemaal kapot is.
zonde. Ja, was een mooie boot geweest anders. Om mee terug te varen. Maar ze is helemaal kapot. Deze keer denk ik goed toegetakeld door de zee. Die is wel super oud ook. Nee, hij ziet er nog best nieuw uit. Kijk dan, dat hout en zo. En dat hout zit natuurlijk elke dag gewoon vol in de zon, dus. Ja, precies. Zeker. Maar je kunt van die handen heel goed zien dat het gewoon oud is. Ja, dat is echt, dat ligt er al jaren. Ik zou zeggen dat dit er misschien nog niet eens een jaar ligt. Maar waarschijnlijk wel. Even de drone laten opstijgen. Ik weet niet of het gaat lukken, want het waait best wel hard, zoals je net hebt gehoord. Nu staan we toevallig achter de boot, dus valt het wel mee. Maar daar waait het wel hard. En even kijken of we die drone onder controle kunnen krijgen. En anders ga je nu wat beelden zien, als dat zo is. Dat waren de droombeelden. We lopen nu terug. Springen we nog even snel het water in, want we vertrekken al binnen 3 kwartier. Niet snorkelen, want zoveel is er eigenlijk helemaal niet te zien. En dan gaan we nog even snel opdrogen. En dan is het alweer tijd om terug te gaan. Ik denk snel die dag, hè? Ja, op zich. Dat gaat echt niet normaal snel. Helemaal, dat komt ook door die tijdvakken, want je gaat dan ontbijten rond 10 uur of zo. En dan om 12:30 heb je alweer lunch. En dan doen ze om 13:30 doen ze dan de vissen eten geven. Ja, om 14:15 ga je alweer terug. Cool. Dus het gaat echt, ik wou zeggen reten snel, maar dat is misschien niet het woord. Het gaat echt super snel, dat is echt niet normaal. Ja, dat had ik niet verwacht. Ik had eigenlijk verwacht dat het heel lang zou duren vandaag. Ja, helemaal voor iemand die niet van strand houdt. Precies. En nou, dan, ik vond het vandaag op zich wel relaxed. En het komt misschien ook omdat ik maar een paar uurtjes geslapen heb. Nou, je ging wel op tijd naar bed. Ja, maar normaal, ik ben iemand die slaapt uit. Hè. Als je mij laat liggen, dan slaap ik 10 uur achter elkaar. Ja, oké. Okay. En zo zonder wakker te worden. En nu heb ik 5-6 uurtjes geslapen in totaal. Dus dat is voor mij heel kort. Ja, ik vond het wel vroeg vanochtend in ieder geval. Het is wel helemaal kapot, maar uiteindelijk, we zijn er weer en we hebben weer een mooie dag. We zijn weer thuis aangekomen en ja, ik had het koud, dus ik heb even een vliesdekentje omgedaan. We hebben ook de Big Green Egg weer aangestoken, dus we zijn weer lekker aan het barbecuen. Lekker wat kipjes, wat mais, wat groentjes, helemaal top. Ik denk dat jullie ook vandaag niet zo heel veel zin hebben om moeilijk te gaan eten. Dus je kan naar Zanzibar rijden, daar heb je hele lekkere pizza's. En anders kun je naar Mambo rijden. Daar kun je bijvoorbeeld bij Origami eten of de Big Green House. Of als je laatst niet bent geweest bij El Grill en Mexicano. Ik moest even nadenken. Dus dat zijn de keuzes voor vanavond. Wij hebben in ieder geval heerlijk gegeten van de Big Green Egg. En ik hoop dat jullie ook een leuk avondetentje, ik wou lunchtentje zeggen, maar avondetentje hebben gevonden. Ik vergeet misschien nog wel het belangrijkste van deze dag, want hoeveel kost Klein Curaçao nou? Dat is ongeveer 120 euro. Weet ik niet precies zeker, maar het zit ongeveer rond dat bedrag. Het zou niet heel veel duurder of goedkoper zijn. En dan heb je eigenlijk het ontbijt en de lunch zit erbij in. En dan is de lunch een mooie barbecue. Dus dat is super geregeld. Dan vergeet ik daarnaast ook nog het belangrijkste misschien wel te vertellen. We zijn laatst naar Casabau geweest. Daar krijg je een kaartje. Die moet je bewaren. 10% korting krijg je dan op de Mermaid. Dus dan gaat er alsnog 12 euro af. En dat is natuurlijk mooi meegenomen. Ik bedoel, als je met z'n vijven gaat, dan loopt het al gauw op tot 60 euro's. Oh, dat kaartje, gooi die niet weg. En gebruik die. Misschien moet ik dit ook even aan het begin van de vlog zetten. Dus waarschijnlijk heb je dit net al gezien. Ergens op het begin.
Maakt ook niet uit. Mensen, ik ga jullie bedanken voor het kijken. Mocht je dit nou een leuke video vinden, doe even dat blauwe duimpje omhoog. En vergeet zeker niet te abonneren. Want morgen om 4:15 staat er weer een gloednieuwe vlog online. Speciaal voor jou. Ik ga zeggen wat ik altijd zeg. En dat is ayo, Teeman Jan. Oftewel doei en tot morgen.